Voor de tweede keer zochten PKV Burgum en KV Triwouden de gearworking. En waard voor de 80ste keer de Tietjerkstra Dielshow organiseren. We hebben hier dus 80ste Tietjerkstra Dielshow. Ja, je had die gearworking, ik zag maar Triwouden. Waarom? Die vraag lijkt meer bij Triwouden. Wij konden nog elke keer deze show organiseren in Triwouden. Voor Triwouden was het iedere keer moeilijker. En Stadwande hebben we elkaar gevonden. En eigenlijk is dat wel heel prettig, want vanuit Triwouden komt nieuwe elan, komt nieuwe inspiratie. En dat maakt het weer hartstikke leuk. Wij hebben 2 jaar hebben wij eigen 80-jarig bestaan hebben we vierd. Wij waren steeds lidser. Dus we moesten eigenlijk gearwerkje. Dus dan hebben we gezegd dat is de laatste keer. Wij zien een club waar we gearwerkje kennen. En dat hebben we gevonden in Burgum. Wat is er zo mooi aan de show van deze dieren? Ja, dat moet in je zitten. En ik denk dat het heel vaak juist dat meesten die hier binnen, dat zijn boeren zwannen, of die had toch in het verleden iets te doen hebben met beesten. Nou ja, ik zelf ook. Maar ja, Kei bent te groot. Dus dan maak je wat lietse ziekje. Dus ik ben al 40, 50 jaar ben ik mijn kaninen ondergaan. Ja, wat bint je aan die knie? Ja, ze worden in de meisjes worden ze geboren, die lietse knietjes. En ja, dan groei je er, ik als fokker, eigenlijk mee op. Dus je bent er voortdurend mee bezig van ernaar te zien, dat er een mooi type had en dat er een mooie vacht op komt en dat de eren net te lang worden. En 18,5. Net bij de konijnen op 7 posities. We beginnen met het gewicht. Dus het moet aan een bepaald gewicht voldoen. Dan krijgen we type en bouw. Dat is het model zeg maar, van het dier, hoe die gevormd is. En daarbij letten we ook op de kop en de oren en hoe die op zijn benen staat. Zeg maar de benen en de stelling noemen wij dat. En dan het volgende punt, punt 3, is eigenlijk dus de pels. En die beoordelen we weer op 4 posities. Dus op de lengte, de dichtheid, de structuur en de conditie. Dus dan ben je iedere keer in de finesses ben je aan het zien naar zijn knien. En dan hoop je iedere keer dat de topper ertussen zit. Dus ja, dat is een soort spanning die zich opbouwt naar zo'n tentoonstelling daar. Want ja, dan kun je een keer zien letten met zulke keurmeesters die ze dan beoordelen.